Heb jij wel eens het gevoel dat je meer rust en meer ruimte in je omgeving en in je hoofd zou willen hebben? 20 jaar geleden was een tijd dat ik er echt naar snakte. En toen ben ik me erin gaan verdiepen. Ik heb een opleiding tot professional organizer gevolgd. Ben mensen gaan coachen met opruimen, dus echt orde te brengen in de woonomgeving. Cursussen daarin gegeven. En ja, toen is dat ergens blijven hangen en ben ik het projectmanagement ingegaan. En in 2018 las ik in dit boek, wat mij enorm inspireert, Leven en werken in het ritme van seizoenen van Jaap Voigt, dat de beste tijd om op te ruimen van 21 november tot 8 december is. Nou, die tijd komt er bijna weer aan. En dat heeft me toen geïnspireerd om in 2018 al mijn opruimkennis te delen. En ik heb daar toen een cursus voor gemaakt, een online cursus, dat ook gedeeld met mensen, vele deelnemers gehad, meer dan 100. En nou, toen heb ik dat weer laten liggen. En nu dacht ik, ik ga dat weggeven. Al die opruimkennis die daar in dat programma staat, ik ga er gewoon. Aan wie dat wil, bied ik al die tools, die tips en die handvaten, bied ik gewoon aan. En daarmee hoop ik dat ik heel veel mensen kan inspireren om die innerlijke rust, dat het opruimen je oplevert, jou aan te bieden, dat je dat weer kan voelen. Want dat is waar ik voor sta. Ik zaai graag rust en ik inspireer mensen heel graag om dat te doen waar ze blij van worden. En voor mij is dat echt begonnen om orde te scheppen, om ruimte te scheppen in mijn omgeving en in mijn huis. Daardoor werd mijn hoofd steeds rustiger, kon ik steeds beter zien wat er bij me paste. En ja, leid ik nu een leven waar ik heel gelukkig van word. En dat gun ik jou ook. Nou, wil je meedoen? Het is een online cursus met een inleiding en 20 lessen. En hoe dat werkt, dat zie je precies onder deze video helemaal uitgelegd. En nou, dan kan je eigenlijk meteen van start. Ik wens je heel veel opruimplezier.